Burgemeester beantwoordt vragen. Alle schoolprinsen en prinsessen bij elkaar. Het is vandaag 28 februari. Dit is het Peel en Maas Journaal. Voor de tweede keer is Peel en Maas TV bij burgemeester Hans Gielissen langsgegaan met een aantal vragen van inwoners van Venray. Dit keer beantwoordt hij 3 vragen. Ben hier voor de tweede keer. Welkom. Weer met een aantal vragen van de inwoners van Venray. Maar allereerst ben ik eigenlijk wel benieuwd. Morgen carnaval en dan is de sleuteloverdracht. Bent u er klaar voor? Ja en nee, je bent er natuurlijk nooit echt klaar voor, want heel veel dingen zijn dan weer verrassingen waar je al improviserend op moet reageren. Maar ik ben er geestelijk wel klaar voor de staatsgreep. Dus we zien wel weer wat het allemaal gaat worden, maar ik verheug me er wel op. Heeft u er vertrouwen in dat die dagen wel goed gaan lopen? Ja, dat loopt altijd goed. En natuurlijk zijn er wel evenementen waar je als openbaar bestuur wat extra aandacht aan moet schenken, omdat er dan heel veel mensen komen. En dat vergt wel heel veel voorbereiding achter de schermen. Ook veel overleg, veel maatregelen, veel draaiboeken. Maar ik heb er alle vertrouwen in dat dat een fantastisch feest wordt. Dus zo is het ook bedoeld. En als de zon dan net zo mooi schijnt als nu, dan kan het alleen maar een groot succes worden. Dan ga ik naar de eerste vraag en die is van Wim Wijnhoven. En hij vraagt zich af, wat vindt u van wethouders en raadsleden die met of zonder vermomming deelnemen aan de optocht of aan carnaval in het algemeen? Nou, dat is een hele goede zaak. Carnaval is een volksfeest waarin iedereen zijn status en zijn functie laat voor wat hij is. En gewoon als gewoon carnavalsvierder meedoet. Dus ik kan het alleen maar leuk vinden wanneer wethouders, raadsleden en zelfs burgemeesters zich in het feestgedruis storten. Om daarmee vooral aan te tonen dat alle status en alle bezonjes van door het jaar heen, dat is allemaal relatief. Nu zijn we een keer allemaal hetzelfde. En enerzijds zet je een masker op, anderzijds gooi je je maskers ook af. Dus ik vind het een prima zaak en wat mij betreft kan dat niet vaak genoeg gebeuren. Zijn er geen beperkingen? Nou ja, er zijn natuurlijk dingen waar iedereen rekening mee moet houden. Carnaval is geen feest om andere mensen mee te kwetsen of te beledigen. Daar moet je natuurlijk altijd mee uitkijken. Iedereen moet zich thuis kunnen voelen bij wat jij uitdraagt. Dat vind ik wel heel belangrijk. En op dat punt mag je van raadsleden en wethouders en burgemeesters misschien verwachten dat ze nog iets beter nadenken dan de andere mensen al doen. Dus je verwacht daar misschien nog iets meer zorgvuldigheid van. Maar tegelijkertijd vind ik, het zou te gek zijn wanneer zij iets niet mogen wat anderen wel mogen. Dus laat raadsleden en wethouders en burgemeesters vooral zichzelf zijn. En laat ze vooral als carnavalsvierder zich storten in het feestgedruis. Dus het is geen probleem als er dadelijk na carnaval een filmpje circuleert op internet van een raadslid dat na een dronken avond ergens in de bosjes staat te braken of zo? Nou ja, dat bedoel ik dus. Dat zijn voor geen enkele burger, vind ik, verheffende beelden. Dus dat zou zeker voor raadsleden en wethouders en ook burgemeesters niet verstandig zijn om je zo te laten zien. Dus dat bedoel ik met een stukje extra zorgvuldigheid zou niet misplaatst zijn. Maar je moet er ook niet betuttelend in doen. Raadsleden zijn verstandige mensen. En wethouders en leden van het college zijn verstandige mensen die weten best wel hoe ver ze kunnen gaan. En op dat punt heb ik zelf eigenlijk ook nooit gehoord van een onregelmatigheid op dat punt. En de tweede vraag is van Beata Smits-Valba. En zij vraagt, waarom lopen de boa's voornamelijk in het centrum en niet in mijn eigen woonwijk, zodat ik me veilig en thuis kan voelen? Ja, nou weet ik niet waar Beate woont. Welke woonwijk? Dat is Brugske. Brugske, ja. Nou, ik vind het een vraag die ik wel kan plaatsen. Maar ik merk er meteen wat bij op. In Brugske zie je waarschijnlijk inderdaad minder boa's dan hier in het centrum. Maar in Brugske daarentegen zie je wel weer vaak straatcoaches en de wijkagent. Dus aan Brugske wordt op een andere manier wel veel aandacht geschonken. Dan kun je altijd van mening verschillen over de vraag of dat genoeg is, of dat je niet nog meer aandacht aan moet schenken. Maar wanneer je zegt, ja, we zien die boa's niet, dat is dan niet het hele verhaal. Hè? Dus aan Brugske wordt ook op een andere manier veel aandacht geschonken. En ja, waarom boa's toch meer in het centrum ook? Ja, het centrum van Venray is nou eenmaal een gebied waar veel meer dynamiek is. Waar veel meer wordt geparkeerd, waar veel meer ook corrigerend moet worden opgetreden. Dus dan is het op zich niet onlogisch
dat onze BOA's daar ook het vaakste zijn. Om geld te vangen bedoelt u? Ja, zo kun je het bekijken, om meer geld te kunnen vangen, om te reguleren. Ze zijn ervoor ingehuurd om ervoor te zorgen dat we ons allemaal enigszins netjes aan de regels houden. En ja, iemand die de regels overtreedt, ja, daar kan ik ook niks aan doen. Zo hebben we dat nu eenmaal geregeld. Die krijgt daar een sanctie voor, een boete. Dus het gaat wat ver om te zeggen, die BOA's zijn er om geld te kunnen vangen. Ja, ze zijn ingehuurd om te zorgen dat de regels die we nou eenmaal met elkaar hebben afgesproken, dat die worden nageleefd. En dan is het voor de hand liggend dat je dat in het centrum van Venray nou eenmaal wat vaker moet doen dan in wijken als Brugske en Landweert en noem ze maar op, en in Kerkdorp. En is het dan niet iets om speciale BOA's voor de woonwijken aan te stellen? Ja, dat kan allemaal. Ik zou dat ook wel willen. Alleen, wie gaat het allemaal betalen? We moeten niet vergeten, die BOA's die kosten ook geld. En ook de straatcoaches kosten geld. En ook de wijkagenten, als die hun goede werk doen in een wijk, kunnen ze andere dingen niet doen. Dus het blijft wel altijd een kwestie van keuzes maken. En als je vindt, ja, we willen daar meer in investeren, dan kost dat ons allemaal wel geld. En we weten ook allemaal dat ja, in deze tijd, de schatkist, daar zien we de bodem van. Dus we kunnen het geld niet toveren. Dus als we daar meer aan willen besteden, zullen we aan iets anders minder moeten besteden. En dan wordt het een moeilijke keuze. Wat moet je dan doen? OZB verhogen, de harmonie minder subsidie geven, de voetbalclub minder subsidie geven. Zeg het maar het doet altijd pijn. Dus ik denk dat we nu een redelijk acceptabel evenwicht hebben. Als het ergens beter kan, moeten we het zeker beter maken. Maar ik zou wel de indruk willen wegnemen dat wij in wijken als Brugske en vele andere wijken niet veel aandacht schenken aan een stuk veiligheid en waar Beate terecht naar verwijst. Van hoe voel je je? Voel je je in een veilige wijk opgenomen en is het daar rustig genoeg? Ik weet dat er problemen zijn, maar we werken daar ook, los van de vraag of er voldoende BOA's zijn, heel erg hard aan, langs allerlei wegen, zichtbaar en onzichtbaar, om daar wat aan te doen. En daar boeken we ook vorderingen in. Alleen ja, ik zou ook willen dat het sneller kon. Dan gaan we naar de laatste vraag, de derde vraag. En die is van Wiesje van Wijnen. En zij vraagt, meneer de burgemeester, heeft u niet onlangs een boek geschreven? En waar gaat dit boek over? Nou, dan is mevrouw van Wijnen zeer goed geïnformeerd. Want onlangs is eigenlijk gisteren. Gisteren hadden we raadsvergadering. En toen heb ik de raadsleden, omdat het eigenlijk de laatste raadsvergadering voor de verkiezingen is. Dus dan heb je toch een moment om wat terug te blikken. Heb ik de raadsleden een boekje aangeboden. Waarin ik een aantal dingen schrijf die mij zo bezighouden als burgemeester. Maar ook als burger van Nederland, als burger van Venray, als burger van Europa. Waarin ik iets aangeef van hoe ik tegen bepaalde zaken aankijk. En dat heb ik ook meteen gekoppeld aan het feit dat ik in maart 10 jaar burgemeester alweer ben. Ja, de tijd vliegt. En ik dacht, ach, ik kan een feest geven of ik kan op vakantie gaan of zoiets. Maar ik kan ook een boekje schrijven. Dat laatste heb ik gedaan. En dat heb ik gisteren aan de raadsleden aangeboden. En omdat ik vanmorgen al hoorde dat dat een vraag van jou was, heb ik er hier toevallig eentje liggen. Dit is die. Het heet De Wet van Broccoli. Ja, dat is een wat ingewikkelde naam. Maar ja, ik probeer een aantal dingen aan elkaar te plakken. Het gaat over 3 zaken. De relatie tussen de overheid en de burger. Daar zit ik natuurlijk middenin, hè, in dat contact tussen overheid en burger. Dat vind ik ook heel belangrijk voor een burgemeester, om dat contact proberen te verbeteren. En ik koppel dat aan wat wiskundige aangelegenheden en wat artistieke dingen die met kunst te maken hebben. Die 3 dingen probeer ik aan elkaar te smeden. En daar komt eigenlijk een aantal dingen uit voort waarvan ik vind dat die heel belangrijk zijn om ervoor te zorgen dat we een goede samenleving krijgen met een goede overheid. Dus de goede burger maakt de goede overheid en de goede overheid maakt een goede burger. En heeft u hier wel tijd voor gehad? Ja, dat is een hele goede vraag. Ja, uit het feit dat het er ligt, mag je constateren dat ik die tijd heb gevonden in ieder geval. De kerstboom was daar een zeer inspirerende tijd voor. Dus dan zet je dat dus in de steigers en in de loop der weken poets je dat nog wat bij. En als je een keer een uurtje tijd hebt, dan ga je er weer even voor zitten. Dus dat heeft zich uitgesmeerd over een aantal maanden.
Dus het is moeilijk om te zeggen van nou daar heb ik een 2 weken voor vrijgenomen. Zo is het niet. Dat is allemaal tussen de bedrijven doorgegaan. En dus dat valt allemaal wel mee. En kunnen mensen hier in Venray dat ook lezen? Ja, ik heb het maar in een oplage van 100 exemplaren laten drukken. En dat geef ik aan raadsleden en wat mensen hier in het gemeentehuis en wat collega-burgemeesters. En dan is het alweer bijna op, denk ik. Dus ja, de oplage is beperkt. Dit was alweer de 2e keer dat ik hier zat. Volgende maand ben ik hier wederom met een aantal vragen van de inwoners van Venray. En ik wil u ditmaal weer bedanken. Graag gedaan. De Hazinnenavond werd gisteravond voor de 33e keer gevierd. Om 7:11 verzorgde boerenbruid Malou Hulleman de aftrap op het bordes van de Rooierie. Wij gaan de kroeg in. En voor degenen die het willen weten, wij beginnen bij de Klomp. Omdat Hazinnenavond het 3x11 jubileum vierde, kregen alle hazinnen een speciaal speeltje. Daarna gingen de vrouwen de kroegen in om te drinken en genieten van de Joekskapelmuziek. In totaal 7 kroegen deden mee met het vrijgezellenfeest van de boerenbruid. Afgelopen woensdag kwamen alle schooljeugdprinsen en prinsessen uit de gemeente Venray bijeen in het Odapark. Om elkaar te ontmoeten, maar ook om een groepsfoto te maken. Zij kregen daarnaast een workshop over carnaval en deden een quiz. De schoolprinsen en prinsessen voelen zich vereerd dat zij hun school mogen vertegenwoordigen. Ja, ik ben daar heel erg blij om. En het is ook heel leuk, want wij mogen elke middag hossen bij de klassen. En thee brengen bij de juf of meesters. En dat is heel leuk, want iedereen kent je ook. En dat is wel heel leuk ook, om dus prins te zijn. Heel leuk. En het is ook heel grappig om te horen, Jamie is van prinses Jamie, dat is grappig om te horen. In totaal waren 34 hoogheden van de scholen aanwezig. Op iedere school wordt er op een andere manier een prins of prinses gekozen. Ja, we hadden zelf een liedje gemaakt. Ik heb mijn oom. Daaruit ben ik dus gekozen. En ja, de andere verkiezingen die hadden ook een liedje gemaakt. En zo werd ik gekozen door mij. En heb je zin in vrijdag? Ja, ik heb er heel veel zin in. Ballonnen prikken. Dan moest je de peuters en de kleuters gingen een ballonknip prikken en daarin zat toen de prinses. De prins en prinses werden gekozen door loodjes te trekken. En de ouders werden gebeld. Die prinses werden prins en prinses, die ouders daarvan. En daar kwamen de ouders dan op school die dag van de uitkoming. Vandaag vond op de meeste scholen in de gemeente het schoolcarnaval plaats. Dit werd ook op diverse wijze gevierd. Zo heeft de Focus een talentenjacht gehouden en de Petrus Bandenschool een optocht georganiseerd. Tot zover dit Pil en Maas journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Zaterdagavond is een uitzending van Venray van Toen. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het droog. Morgenochtend en tijdens het eerste deel van de middag is het op een bui na droog. Er zijn zonnige perioden en wolkenvelden. In de namiddag en avond is het bewolkt. Er valt af en toe wat regen. De maximumtemperatuur bedraagt 9 graden. Een fijne avond en een hele plezierige carnaval.